Tokyo, the capital of Japan. And yes, it's big, full of light, culture, and home to more than 35 million people. Wow. This video is recorded in Dutch. Please use one of the many subtitles which are available on YouTube and get the most out of your Tokyo trip. Hoi en tof dat je er bent, deze keer vanuit het land van de reizende zon. Welkom in Japan, konnichiwa. Dit is Tokyo. Als je deze reis gaat maken, ga je goed voorbereiden, want de stad is immens groot. Als je hier maar een paar dagen bent, is het onmogelijk om alles te zien. Dus maak een goed plan. Als je deze video kijkt, dan weet je waar je moet zijn om het maximale uit jouw Tokyo-reis te halen. Onder andere met tips over het openbaar vervoer, want de metro is de meest snelle en efficiënte manier om te reizen door deze stad. Alles wordt aangegeven in het Japans, maar sinds enkele jaren ook in het Engels gelukkig. En de metrostations hebben nummers, zodat je heel makkelijk kan zien of je naar boven gaat of naar beneden. En kom je meestal wel op de juiste plek terecht. Een kaartje kan je los kopen bij deze machines. En mijn advies is om een kaart te kopen voor bijvoorbeeld 3 dagen. En dat kost je ongeveer €12 en dan kun je reizen met de meeste metrolijnen. Als je je vliegticket nog moet boeken en je hebt de keuze in de luchthaven waarop je landt, zou ik altijd kiezen voor Haneda. Die ligt vlak bij de stad, want die andere, Narita, ligt 50 kilometer verder. En vanaf beide luchthavens gaan er bussen die je brengen naar de grootste hotels in de stad. En om geld te besparen op je dataroaming is mijn advies om bij aankomst op de luchthaven gelijk een data simcard te kopen. Dat kost je ongeveer 20 tot 30 euro voor 2 tot 3 gigabyte. Zometeen zie je waar je de laatste gadgets kan kopen. Het is te gek dit. Goedemiddag. Hier midden in de stad vind je de Meiji-heiligdommen. Speciaal gebouwd voor keizer Meiji en keizerin Shoken. En dat noemen ze ook wel een Shinto. Dat betekent een natuurlijk heiligdom. En daar hebben ze flink de ruimte voor genomen, want het hele park is namelijk 700.000 vierkante meter groot en telt ongeveer 120.000 bomen. En het mooie is dat de bomen gedoneerd zijn door Japanners en die hier dagelijks komen om te genieten van hun eigen boom en de rust. En je kan hier bidden, maar daarvoor moet je eerst jezelf schoonmaken. En dat kan met deze waterbakken. Je mag hier niet zomaar je handen in stoppen. Je moet zo'n lepel pakken. Maak je eerst je linkerhand schoon, dan je rechterhand. En met het bakje uit je linkerhand maak je vervolgens je gezicht schoon. Als je nou nog meer mensen om je heen wilt hebben, dan ga je hierheen. Het drukste kruispunt ter wereld, midden in de wijk Shibuya. Hier achter mij lopen per dag zo'n 500.000 mensen over de zebrapaden. En dat ziet er zo uit vanaf de eerste etage van de Starbucks. In deze wijk kan je ook perfect shoppen, want je vindt hier de allergrootste winkels en cafés. De wijk die trouwens heel erg op Shibuya lijkt is Shinjuku. Wel veel meer hoge kantoorgebouwen, maar je hebt hier wat grappigs, namelijk een gratis uitzichtpunt over de stad. Kost je helemaal niks, het Metropolitan Government Office. In deze stad hebben we natuurlijk heel veel mogelijkheden om 's avonds uit eten te gaan. Maar mijn favoriete restaurants zitten in de wijk Shinjuku. In dit soort panden, en vaak op de tweede of derde etage, heb je de allerleukste restaurants zitten. Hou er wel rekening mee dat ze niet altijd een Engelstalig menu voor je hebben. Maar het eten is er heerlijk. En bovendien zit je vaak tussen de locals, dus hoe gezellig is dat? Het is vandaag een regenachtige zondag hier in Tokyo en dan kun je dingen binnen doen. Ik ben in Shibuya en hier heb je een van de leukste kattencafés van Tokyo. Dus betaald poesjes aaien. En ze hebben zelfs allemaal boekjes over poesjes. Leuk. Noem ik gewoon de Playboy, hè? Ja,
Japan is ook het land van de gadgets. Gadgets en nog meer gadgets. Ze zijn hun tijd hier echt ver vooruit. En de allerlaatste kun je kopen hier achter me in Tokyo Hands in Shibuya. Deze winkel zit trouwens tegenwoordig ook bijvoorbeeld al in Singapore. Zie het als een grote Waldorf, Hema of Marks & Spencer, maar dan keer 20. Het is ook een soort sportschool, want omhoog dan verlies je toch dik een calorie. Dus dat ga ik gewoon doen. In dit rek hangen echt de meest rare dingen. Geen idee wat je ermee moet. Het zijn ook samples, dus iedereen heeft er lekker met zijn handen aangezeten. En deze ook. Wat zou dit zijn? Het trilt en het zijn lippen. Heb je enig idee? Schrijf het hieronder in de comments. Mijn hele onderrug komt los, joh. Dat is te gek, dit. Goedemiddag. Dit is toch enig. Dit is een neppoes. Er zit geen kop op. Dus je hoeft hem ook geen eten te geven. Dat scheelt alweer. Ook de kattenbak niet te verschonen. Maar er zit dus een staart aan. En die gaat heen en weer als je hem aait. Nou, het is toch leuk. De fashionistas van deze stad vind je hier in Harajuku. Heel veel jonge mensen met hippe winkels. Dus ben je op zoek naar iets voor je kinderen? Of wellicht ben je zelf hotter than your daughter? Dan moet je dus hier zijn. Ja, het is zondagmiddag en ik ben in een van de grootste parken van de stad, Yoyogi Park. Ja, wat? Yoyogi Park. Gratis toegankelijk en hier vind je de locals die met al hun vrienden gezellig picknicken, barbecuen, sporten beoefenen of gewoon lekker aan het chillen zijn na een stapavond. Een beetje uitbrakken. Normaal gesproken zie je dit pas door de hele stad tijdens de Sakura-tijd. Dat is eind maart, begin april. Gedurende 2 weken staat alles in bloei hier. En ik ben blij verrast, want het is nu begin februari. En kijk, alles groeit en bloeit al. Waar doet deze toren je aan denken? A, de Eiffeltoren, B, de Eiffeltoren of C, de Eiffeltoren. Inderdaad, het is de Eiffeltoren uit Parijs. En dan staat hij hier in Tokio en heet hij de Tokyo Tower. Klein verschil is dat deze rood is en bovenop staan antennes voor radio- en televisiestations. En je kan de toren dagelijks bezoeken, maar daar moet je natuurlijk wel voor betalen. De laatste games en uitvindingen vind je in deze wijk, Akihabara. Ze hebben gehoord dat ze bijvoorbeeld een robot hebben die de afwas doet. Nou, ik noem dat gewoon een vaatwasser. Maar volgens mij is er veel meer, dus ik ga checken wat voor laatste gadgets ze hier voor je hebben. Heel veel hoesjes voor je mobiele telefoon. Als je hier een laken overheen zou gooien, heb je een hoeslaken, denk ik. En wat ik ook gevonden heb, dat is deze. Powerbanks ken je natuurlijk wel, maar dit is een varkentje, een roze varkentje. Dat is een powerbank waar ook warmte vanaf komt. Dan zal je denken, dit is gewoon leuk een douchekop, maar je kan hem hier testen. Kijk, hieronder zit een knop en die kan je dan indrukken. Dan pak je de kraan erbij, de douchekop. Nou, hij spuit lekker straaltje, huppakee. Stop. Hij stopt niet meer. Maar hij gaat zelf. Oh, dat is. Als geld nou geen probleem is en lekker mag rollen, dan ga je naar het chique winkelgebied van Tokio. En dat is Ginza. Hier vind je alle bekende merken. En mocht je nou zelf een winkel willen openen, dan mag je flink in de buidel tasten. 10 miljoen yen voor 1 vierkante meter. En dat is omgerekend zo'n 83.000 euro. Alsof het niets is. Van hypermodern naar stokoud in deze stad. En ik kan me voorstellen als je hier bent dat je ook dat oude gedeelte graag wil zien. En dat kan hier bij Asakusa. En wat gelijk opvalt is deze toegangspoort. En je ziet ook dat er heel veel foto's worden gemaakt, dus je bent niet de enige toerist. In het midden hangt een lampion, die is 4 meter hoog en weegt 500 kilogram. Een gemiddelde sportschool is er niks bij.
Als je dan doorloopt, kom je langs allemaal winkeltjes en kraampjes met eten en heel veel prularia. En aan het einde word je beloond met de oudste tempel van de stad, de Senso-ji. Die kan je gratis bezoeken, maar voordat je naar binnen gaat moet je eerst wat wierook tot je nemen. Dat schijnt goed te zijn voor je gezondheid. En jezelf schoon te maken met dit water. En van binnen ziet de tempel er zo uit. Na een paar dagen in deze stad zijn me toch wel een aantal dingen opgevallen. De mensen zijn heel erg beleefd en wachten allemaal netjes in de rij totdat iemand aan de beurt is. Hou daar rekening mee en ga niet als een lompe idioot voordringen bij de metro, want dat is compleet onbeleefd. Geef geen fooi en loop aan de linkerkant van de weg. Heb je wat gehad in deze video? Geef dan een duimpje omhoog, dankjewel. En wil je niks missen van mijn andere reizen? Abonneer je dan op mijn YouTube-kanaal. Dat is helemaal gratis en verrijkt bovendien je kijk op de wereld. Tot ziens. Ciao. Hasta luego.